On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. Hoi en welkom bij de 12 Days Before Christmas. Ik doe dit jaar geen vlogmas. Vorig jaar heb ik wel vlogmas gedaan. Maar door omstandigheden was vloggen op dit moment gewoon even niet zo handig. Dus heb ik voor een andere constructie gekozen. En ik heb deze een klein beetje afgekeken bij Vraag het Suus. Waarvan ik weet dat zij hem ook weer gaat doen. Dus ga ook zeker bij haar een kijkje nemen. Vanaf vandaag voor jullie 13 december lood ik iedere dag een video up. Om het maar zo te zeggen. Plaats ik iedere dag een video in het kader van de 12 days before Christmas. Je hoort me in sommige video's zeggen de 12 days of Christmas. Omdat dat normaal gesproken ook is wat het is. Dat hoor je ook in dat liedje. Alleen, ik heb even opgezocht wat daar de betekenis van is. En dat zijn de 12 dagen na kerst. Nou, dan maken we hier toch gewoon de 12 dagen voor kerst van. En dat betekent dat ik 12 video's ga uploaden. En de laatste komt 24 december online. Dus echt de 12 dagen voor kerst. En met kerst ga ik dan misschien wel vloggen. En dan komt er een kerstvlog online na kerst. Hoe leuk is dat? Ik zat even te kijken of het maar goed zit, maar dat zit goed. Voor deze allereerste 12 Days Before Christmas video heb ik een leuke kersttag uitgezocht. En dat is de kersttag van Two Women. Ik zal hem ook onder deze video even linken. En ik daag hierbij ook mijn medevloggers Suzanne, Janneke, Ronald... Ellen, Jamie, Tineke, iedereen die maar wil. De groentjes, die daag ik uit om deze tag ook te gaan doen. De eerste vraag, en ik heb vorig jaar zo'n soort gelijke gedaan, dus dan kan je ook even checken waar ik misschien in veranderd ben en waar ik misschien nog compleet hetzelfde erover denk. De eerste vraag is, wat is je favoriete kerstliedje? En ik vind dat heel lastig, want ik vind ongeveer alle kerstmuziek leuk. Ik draai het ook echt het liefst de hele dag. Maar ik denk dat mijn all-time favorite toch wel is All I Want For Christmas Is You van Mariah Carey. Ik ben niet zo fan van Mariah Carey eigenlijk, want ik vind het een beetje te schreeuwerig zo nu en dan. Ik vind veel van haar nummers gewoon leuk. Ook omdat het een beetje jeugdsentiment is. En dan zijn dingen al gauw gewoon leuk. Dus ik denk dat ik toch ga voor Mariah Carey. Mijn favoriete kerstfilm. Nou, daar hoef ik niet over na te denken. Dat is Elf. Elf en dan niet ALF. Want Elf van vroeger vind ik ook heel leuk. Maar Elf als ELF. Het gaat over een jongetje wat in een... opgroeit. Het is een baby die woont in een kinderthuis. Die wordt meegenomen door Santa Claus, de kerstman, naar de Noordpool en wordt daar opgevoed door een kerstelf. Gaat op zoek naar zijn eigen vader. Nou echt, je moet hem zien, want hij is hilarisch. Tenminste, vind ik. Op een goede nummer 2 staat A Christmas Carol van de Muppets. Dat moet ik wel eerlijk zeggen, want die vind ik nog stiekem ook wel heel erg tof. Wat staat er bovenaan op je kerstverlanglijstje? Bullet journal spullen. Ik heb dit jaar mijn hele kerst wishlist gevuld met pennen, stiften, washi tape, stickers. Nou ja, allemaal spullen voor in mijn bullet journal. Tombo's. Noem het maar op. Brushpens zijn dat. Ja, ik al dat soort dingen. En het maakt me dan niet... Ik heb gewoon een hele lijst. En wat diegene er ook uitpikt om voor me te kopen... Het maakt allemaal niet uit, want het is allemaal leuk. Dus ja, het zal je niet verbazen. En ik denk dat dat zeker wel een verandering is ten opzichte van vorig jaar. Want toen was het volgens mij het molboekje. Wat is je favoriete make-up look voor de kerst? Stiekem, geen make-up. Je ziet het, ik heb het nu ook niet op. Ik heb nog even overwogen om op te maken voor deze video. Maar ik had zoiets van, ja weet je. Die is toch ook leuk.
En natuurlijk doe ik met kerst wel me opmaken. Lekker rode lippen, want dat hoort bij de kerst. Ik weet nog niet wat voor outfit ik aan ga trekken. Dus de rest, mijn oogmake-up, zal echt afhangen van mijn outfit. Maar als ik er dan eenmaal mee bezig ben, vind ik het ook wel leuk om echt uit te pakken. Dus ik denk dat ik wel echt ga voor full face, alles erop en eraan. En in ieder geval rode lipstick dus. Wat draag jij het liefst tijdens kerst? Nou, ik vind het altijd wel leuk om iets te maken van mijn outfit. En dit jaar heb ik, zoals ik al zei, nog geen flauw idee. Het kan zijn dat ik nog iets nieuws koop. Ik heb een donkergroene blouse pas gekocht en een donkerrode. Die vind ik ook allebei wel heel erg mooi. Met of een mooie panty eronder of toch een broek. Ja, nee, ik heb nog geen flauw idee. Maar ik liefst wel iets moois, iets chics. Ik vind dat altijd wel heel erg leuk om daarmee uit te pakken. Dus het zal niet een pyjama worden. Alhoewel, ik heb een pyjama gekocht bij de Primark met op mijn broek allemaal peperkoekmannetjes. Die is ook wel heel erg leuk en heel erg kerstig hoor. Maar nee, ik ga toch voor een chique outfit. Speel je liever buiten in de sneeuw of geniet je liever binnen van een kop warme chocolademelk? Nou, eigenlijk geen van beide, maar als ik moet kiezen tussen buiten en binnen, dan ben ik liever binnen. Ik ben een complete huismus. Huismuts wou ik zeggen, nee, huismus. Ik vind het heerlijk om binnen te zitten, lekker inderdaad met een kop thee in dit geval. Want warme chocolademelk ben ik niet zo gek op, dus thee vind ik wel heel erg lekker. Over thee gesproken. Ik heb net een kopje koffie gezet voor mezelf. En ik ben aan het opnemen. En ik vergeet hem gewoon. Dus die ga ik er wel even bij pakken. Na het eten altijd een kopje koffie. Dat vind ik lekker. En 's ochtends als ik wakker word. En de rest van de dag thee vind ik geen enkel probleem. Dus lekker een kopje koffie erbij. Maar ik had het over binnen of buiten. Ja, binnen. Zeker als het sneeuwt. Zal je mij niet buiten zien. Zal je niet zeggen voor iemand die van wintersport houdt. Maar hier is dat zo gedoe met die rolstoel en dat is, nee. Dus lekker binnen. Hoe ziet jouw ideale kerst eruit? Nou, sowieso met mensen om me heen. Eerste en tweede kerstdag. Mijn ideale kerst begint namelijk op kerstavond. En dat is alleen. Kerstavond, dat is al traditie. Jaren en jaren lang ben ik op kerstavond alleen. Voorheen keek ik dan de finale of de laatste dag van Serious Request. Dat is nu niet meer. All You Need Is Love. Ik kom ook op kerstavond. Heb ik nog nooit gezien. Ben ik dit jaar ook niet echt van plan. Maar of een leuke kerstfilm. Of lekker YouTube. Of lekker, nou, maakt me niet uit wat. Ik haal lekker wat te drinken, wat te eten, wat te snoepen. En ik ben heerlijk een avondje in mijn eentje. Nou ben ik dat natuurlijk wel vaker. Maar ik vind het sowieso met de kerst. Ja, die andere dagen zijn wel druk zat. En dat vind ik heel gezellig. Maar dan vind ik het ook wel lekker om één van de dagen gewoon lekker alleen te zijn. Eerste kerstdag met mijn familie. Dat is eigenlijk altijd bij mijn ouders. Dan trekken we loodjes. Niet op eerste kerstdag, dat hebben we natuurlijk al daarvoor gedaan. En dan gaan we elkaar cadeautjes geven. En daar heb ik ook altijd heel veel zin in. Daar maken we altijd iets leuks van. Laura en Roy zijn er ook altijd. Dit jaar zijn Robert, Wies en de kinderen daar ook. Die zijn er niet altijd bij hen. Die hebben ook hun eigen bedoeling. Maar dit jaar zijn ze er gezellig bij. Dus dat is ook helemaal leuk. Daarna gaan we gezellig even borrelen. Mama gaat een ontzettend lekker traditioneel kerstdiner maken, heb ik begrepen. Traditioneel in de zin van boontjes en aardappelkroketjes. En nou ja, ik vind dat lekker. Ik vind het geweldig. Dus dat gaat ze lekker maken. Lekker toetje. 'S Avonds doen we altijd spelletjes. Potje kaarten of een ander spelletje. Helemaal leuk. En tweede kerstdag ben ik bij Laura en Roy. Vorig jaar was de hele bende hier. En nu gaan we naar Laura en Roy toe. En wat ik daar ga doen, dat weet ik nog niet. Dat is een verrassing. Ik verwacht lekker eten, Laura kennende. En voor de rest zien we het wel. Dus de vraag is, hoe ziet jouw ideale kerst uit? Dit komt toch wel aardig in de buurt, moet ik zeggen. Heb je een echte kerstboom
of een neppe? Nou, je ziet hem daar al staan. Hij is hartstikke nep. En eerlijk vind ik dat wel een beetje jammer. Want een echte kerstboom heeft zeker ook wel wat. Maar dit is gewoon veel makkelijker. Weet je, je zet hem zo op. Je hoeft niet ieder jaar een nieuwe te kopen. Hij ziet er altijd mooi en in balans uit. Wat ik ook gewoon heel fijn vind. Maar een echte kerstboom is ook leuk. Toen ik nog thuis woonde in het vorige huis waar mijn ouders woonden, hadden wij altijd een kerstbomenverkoop voor de deur. Dus als we dan de voordeur uitkwamen, stonden we echt in een kerstbomenbos, om het maar zo te zeggen. En dat rook me toch altijd een partij lekker. Dat was echt super leuk. Hebben we nog een vraag? Ja. Wat voor kleur ballen zitten er in de boom? Nou, dan draai ik even met jullie mee. En dan denk ik dat je dat wel goed kunt zien. Ik heb daar witte ballen in hangen. Ik heb daar een beetje groenige ballen, een beetje mintgroen. En roze. Ook pastel. Dus pastelgroen, pastelroze en witte ballen. En daarnaast nog allerlei diertjes en andere meuk. Nee, geen meuk. Andere mooie dingetjes. Maar de kleuren zijn pastelgroen, pastelroze en wit. En dat waren de vragen alweer. Nou, superleuk om dit even te beantwoorden. Leuk om vast in de stemming te komen voor kerst. Laat mij weten onder in de reacties wat jullie antwoorden zijn op deze vraag. Ik ben echt super benieuwd. Wat gaan jullie doen met kerst? Welke kleurballen hangen er in jullie boom? Ben je liever binnen of buiten? Ik wil het graag allemaal van jullie horen. Dus als je het leuk vindt, laat een reactie onder deze video. En medevloggers, als jullie kijken, voel je uitgedaagd om deze tag ook te gaan doen. Dit was de aftrap voor de 12 Days Before Christmas. Ik hoop dat jullie de video's allemaal leuk gaan vinden. Ik vond ze in ieder geval, voor zover ik ze al opgenomen heb, geweldig om op te nemen. En ik wens jullie gewoon heel veel kijkplezier. Hele fijne dagen. Mooi uiteinden. Een nog mooier begin. En ik zie jullie weer in een volgende video. Doei doei! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.